Nou, we hebben vooral in deze periode een vuurwerk, ja, spam eigenlijk kan ik het wel zeggen. Voor ons is het heel belangrijk. We hebben zelf thuis een aantal jaar geleden een hond van de buren gevonden met vuurwerk in de ogen. Zij is daardoor blind geworden. En ja, voor mij is dit gewoon een heel belangrijk topic. En ik merk gewoon dat heel veel kinderen onwetend zijn. En wij doen natuurlijk sowieso educatie voor kinderen voornamelijk. En proberen ook in de klassen tijdens de presentatie ook uit te leggen wat de gevaren van klapje zijn, wat ze kunnen doen om te zorgen dat de hond of kat veilig is. En ja, op die manier een beetje awareness te krijgen. Dus we zijn vandaag toevallig mooi moment begonnen met een spam eigenlijk. Dus het is op diverse billboards zichtbaar. We hebben de flyers, zoals te zien is, hebben we gepost op Facebook, op social media. We gaan ook kleinere flyers uitdelen bij de dierenwinkels, bij de dierenartsen. Misschien als het lukt ook bij de verkooppunten van het vuurwerk. Zodat mensen een flyer mee kunnen nemen en een beetje bewust worden wat ze met hun huisdier kunnen doen tijdens de feestdagen. Er zijn verschillende opties die je hebt. Sowieso zorg altijd dat je hond of kat uit de buurt van vuurwerk is. En gooi ook nooit vuurwerk naar een hond. Ook al vindt een hond het leuk om het uit de lucht te pakken of iets. Want het is gewoon heel gevaarlijk. Je kan ervoor zorgen dat ze binnen blijven. Sommige honden die vinden het prima, die gaan gewoon rustig liggen. Sommige die lopen heel angstig rond, die kunnen niet echt een veilige plek vinden. Dus is het belangrijk dat je ze binnen hebt, dat ze zelf een plekje kunnen kiezen. Word ook nooit boos op ze als ze bang gedrag vertonen. Als ze willen knuffelen, knuffel ze gewoon. Willen ze schuilen, laat ze gewoon schuilen. Dus eigenlijk, ja, ga een beetje mee met wat het beestje aangeeft. Je kan de tv harder zetten, je kan de radio harder zetten, je kan de gordijnen dicht doen, zodat de flitsen van het vuurwerk niet zichtbaar zijn. En chippen is heel belangrijk, een microchip. Lopen natuurlijk onwijs veel honden lopen er weg tijdens de feestdagen. De Page Lost and Found Pets die is echt mega druk altijd mee. En het maakt het veel makkelijker als de hond of kat gechipt is, omdat dan veel sneller de eigenaar te achterhalen is. En ze dus weer veilig thuisgebracht kunnen worden. En inderdaad, je kan ook pillen kopen. Dat kan bij de dierenklinieken meestal. Je kan ook bij Nature Discount, hoe heet dat? Ja, daar kan je ook homeopathische tabletjes kan je halen. Dus dat kan je ook geven. En ja, het is eigenlijk een beetje waar je jezelf prettig bij voelt. Ik geef eigenlijk nooit pillen. Ik zorg wel dat ze gewoon allemaal binnen zijn. En ik zet altijd de radio heel hard. En ja, die blinde hond vindt het sowieso eng, weet je. Ik heb toevallig nu uit Nederland headphones speciaal voor honden heb ik meegenomen. Dus ik ga kijken of het dit jaar werkt. Maar ja, dat bestaat ook. Dus dat is ook nog een optie, ja.